Ronald Haringsma verkoopt t-shirts. Er staat op We Will Win, We Never Give Up en fuck you COVID-19. De handel loopt nog niet zo heel lekker. Er zijn er pas 30 verkocht. Daar vraag ik 20 euro voor om deze tijd door te komen. Om toch een klein beetje inkomsten te genereren. Om dit niet te laten klappen. Het is een noodgreep. Dit is het geluid wat we voorlopig niet horen. Want Ronald is eigenlijk tatoeëerder. Zijn shop is nieuw. Ja, ik had nog geen klagen. De kosten kunnen er allemaal uit. Het moet nog wel groeien. Maar goed, daar heb ik de tijd voor. Alleen na 8 weekjes als startende ondernemer je deur dicht doen, dat pijnlijk. De tattoo shop is gevestigd in een nieuw pand aan de rand van Leidse Rijn. Dit is een bedrijvenverzamelgebouw. We zitten hier met 50 startende ondernemers. Het pand is ook in september nieuw geopend. En we hebben het allemaal moeilijk hier. Zijn grootste zorg is de huur. Hoe het er nu voor staat, ja, dat is lastig. Ik heb gewoon nul inkomen hier en ik mag geen geld verdienen. Dus ja, het ligt eraan hoe we met de verhuurder eruit komen. Anders kan ik 1 mei mijn huur niet betalen. De 4000 euro subsidie van de overheid geeft wat dat betreft wel weer wat extra lucht.